Mijn zusje is allergisch voor bananen. De les is nuttig. Het water is een beetje viezig. Mijn buurman doet altijd zo dramatisch. Hallo allemaal, Dutchies to be! Welkom bij deze fantastische en geweldige video over adjectieven en adverbia die gemaakt zijn van andere woorden. Vandaag gaan we namelijk kijken naar adjectieven en adverbia die eindigen op ich en is. Je schrijft isch, maar je zegt is. Ja, en dit zijn afgeleide woorden, afgeleide adjectieven en adverbia, want ze zijn gemaakt op basis van een ander woord met een achtervoegsel, namelijk ich en is. En eigenlijk gaf ik net al 2 voorbeelden, namelijk welkom bij deze fantastische en geweldige video. Ja, dus fantastisch en geweldig. Dat zijn dus afgeleide adjectieven op ich en is. En mijn laatste video ging ook over afgeleide adjectieven / adverbia. Namelijk op lijk en baar. Dus als je die nog niet hebt gezien, kijk die video dan hierna. En als je niet zo goed weet wat het verschil is tussen een adjectief en een adverbium, kijk dan deze video, want daarin leg ik dat heel uitgebreid uit. Ja, dus dit is de tweede video over afgeleide adjectieven met achtervoegsels. Want ich en is zijn achtervoegsels. En deze video hoort ook bij les 1 van mijn nieuwe cursus voor Dutch for Higher Intermediates. Dat is voor studenten die van A2 naar B1 niveau willen gaan. En als je dus meer wilt leren, meer wilt oefenen en alle materialen wilt downloaden, ga dan naar mijn website, naar mijn online school, want daar vind je de online cursus. Maar nu, laten we gaan kijken naar de adjectieven / adverbia op ich en is. We gaan eerst kijken naar de afleidingen op ich. En dat zijn vaak afleidingen van zelfstandige naamwoorden. Of soms ook van een soort van basisadjectief of basisadverbium. Ja. Laten we eerst kijken naar wat voorbeelden waar ze zijn afgeleid van zelfstandige naamwoorden. De eerste. Ik ben hongerig. Hongerig is afgeleid van de honger. Zin 2. Mijn broertje is heel gevoelig. Gevoelig is afgeleid van het gevoel. Nummer 3. De les is nuttig. Ja, het nut. Zin 4. Ik heb jou nodig. Ja, nodig is afgeleid van de nood. En de laatste, ben jij vandaag jarig? En jarig is afgeleid van het jaar. Als we kijken naar de basiswoorden, de zelfstandige naamwoorden, waarvan adjectieven zijn gemaakt, dan zien we steeds dat het eigenlijk een soort van toestand aangeeft of een staat aangeeft. Oké, dit klinkt vaag, maar ik zal jullie laten zien dat je bijvoorbeeld kan zeggen met de honger en hongerig, ik heb honger, dus ik ben hongerig. Ja, dus de honger, ik heb honger, ik ben hongerig. Je hebt een bepaalde staat van de honger. Mijn broertje is gevoelig. Nou, mijn broertje heeft heel veel gevoel. Hij heeft veel gevoel, het gevoel, dus hij is heel gevoelig. Dan zin 3, de les is nuttig. Dus de les heeft nut, want het is het nut. De les heeft nut, dus het is nuttig. Nummer 4 was, ik heb je nodig. Dus ik heb nood aan jou. Ik heb je nodig. En ben jij vandaag jarig? Nou, dus heb jij vandaag een extra jaar erbij? Ja, ben jij jarig? Dus steeds iets wat je kan hebben
transformeer je naar iets wat je bent. Ik hoop dat dat een beetje duidelijk is. Ja, en de meeste van deze voorbeelden, daarin hebben we adjectieven. En die kun je natuurlijk altijd voor het zelfstandige naamwoord zetten. Dus mijn gevoelige broertje, de nuttige les. En als je jarig bent en je bent een jongen, dan ben je de jarige Job. En als vrouw ben je de jarige Jet. Daarnaast zijn er ook adjectieven en adverbia die op ich eindigen. Trouwens, je zegt ug. Je schrijft ich, je zegt ug. Dus die op ug eindigen. Die gemaakt zijn op basis van een ander adjectief of ander adverbium. Bijvoorbeeld, de wijn is licht zoetig. Dat is van zoet. Het water is een beetje viezig. Daar ga ik niet in zwemmen. Dus viezig is van vies. En de handdoeken zijn niet helemaal droog. Ze zijn een beetje nattig. Dus nattig is van nat. Nou, hier betekent nattig een beetje nat, zoetig een beetje zoet. En wat hadden we nog meer? Viezig. Ja, viezig, een beetje vies. Dus van sommige adjectieven of adverbia die iets zeggen over een soort waarneming. Hoe voelt iets? Of hoe voel jij je? Of hoe smaakt het? Dus dat kan zijn zoet, zout, nat, vies, weet ik het. Sommige van die adjectieven en adverbia kun je dus kleiner maken, dat het maar een beetje daarvan is. Nou, ik heb een selectie gemaakt van veel gebruikte adjectieven / adverbia op ich. Die staan als flashcards in de online cursus. En van vele kan ik wel het basiswoord herleiden. Maar er zijn er ook nog een aantal waarvan ik het niet zeker weet. Bijvoorbeeld veilig, fei, huidig, als in current, huid, skin. Nou, ik denk het niet. Bezig, bees, wat is dat? Geen idee. En als we kijken naar het woord gezellig, is dan het basiswoord gezel. En gezel is een soort van iemand met wie je bent, companion, zoiets, ja. Dus gezellig, gezel, je bent met mensen, gezelschap, company, hartstikke leuk. Dan gaan we nu naar is. Je schrijft ish, maar je zegt is. En het interessante is dat de basiswoorden, dat zijn eigenlijk allemaal of bijna allemaal zelfstandige naamwoorden. In elk geval in de selectie van veel gebruikte die ik heb gemaakt en die in mijn cursus staan. Dus dit zijn eigenlijk bijna allemaal zelfstandige naamwoorden die ontleend zijn aan het Grieks of Latijn. Maar de meeste aan het Grieks, de basiswoorden. Nummer 1 is, mijn zusje is allergisch voor bananen. Want zij heeft een allergie voor bananen. Dus allergisch, allergie. Nummer 2. Mijn buurman doet altijd zo dramatisch. Hij maakt overal een drama van. Ja, dramatisch, drama. Soms voel ik mij euforisch. Als ik euforie ervaar, euforie, ja, dan ben ik euforisch. En de laatste, dat toneelstuk is zo komisch. Ja, er zit veel comedy in dat toneelstuk. Comedy, het is heel komisch. Ja, dus je ziet ook weer, je hebt een bepaalde staat van het zelfstandig naamwoord. Een staat, een toestand of een eigenschap. Iets heeft veel comedy, dus het is komisch. Je hebt veel drama in je gedrag, dus je bent dramatisch. Je hebt een allergie, dus je bent allergisch. En ik zei het al, de meeste van de zelfstandige naamwoorden waarvan de adjectieven of adverbia op is eindigen,
die komen uit het Grieks of Latijn. En die krijgen dus consistent is als je daar een afleiding van maakt. En in het Engels krijgen die altijd ik. Dus allergisch, allergic. Dramatisch, dramatic. Wat zeiden we? Komisch, comic of comical. En euforisch, euphoric. Nou, dat was het weer voor vandaag. Hopelijk vonden jullie deze les nuttig en was die niet te academisch. En als je dus meer wilt oefenen, ga dan naar de Dutch for Higher Intermediate Scores. Je vindt de link in de beschrijving. Maar goed, voor nu een klein beetje huiswerk voor hier. Ik heb 3 zinnen voor jullie en maak een adjectief of adverbium op basis van ich of is. Zin nummer 1. Vandaag schijnt de zon. Het wordt een streepje dag. Nummer 2. Vroeger was ik linguist. Eigenlijk nog steeds. Maar goed, als speechdie deed ik streepje onderzoek naar de literaire kwaliteit van literatuur. Ja, dus als linguist deed ik streepje onderzoek naar de literaire kwaliteit van Nederlandse romans. Maar ook vertalingen. Maakt niet uit. Naar literatuur. En zin 3. Alice heeft veel geduld. Zij is erg streepje. Oké, nou hartstikke goed weer dat jullie deze hele video hebben gekeken. En ik hoop dat jullie dus weer veel hebben geleerd vandaag. Als je nog niet was geabonneerd op mijn kanaal, maar je wilt wel meer Nederlands met mij leren, abonneer je dan nu. Als je mij wilt helpen om te groeien hier op YouTube, geef deze video alsjeblieft een like. Deel hem met je vrienden. Schrijf iets in de reacties. En dan zie ik jullie verder weer heel snel in de volgende video. Doei!